Het tragische en droevige einde van Willeke Alberti. Voor miljoenen Nederlanders klinkt die zin nog onwerkelijk, bijna onmogelijk, alsof de realiteit zichzelf vergist heeft. Want Willeke was voorwel niet alleen een zangeres, niet alleen een actrice, niet alleen een verschijning op televisie. Ze was een symbool van warmte, een stem uit vervlogen tijden, een levende draad die generaties met elkaar verbond. Maar achter dat zachte glimlachje, achter die sprankelende ogen en haar eeuwig optimistische houding, speelde zich een verhaal af dat bijna niemand kende. Een verhaal dat pas naar buiten kwam toen haar zoon zich in stilte verbrak, en met een gebroken stem bevestigde wat lange tijd slechts gefluisterde vermoedens waren. Om te begrijpen hoe het zover kon komen, moeten we terugkeren naar de essentie van wie Willeke Alberti was. Generaties groeiden op met haar liedjes, met haar rollen, met haar glimlach die je zelfs door een televisiescherm heen kon voelen. Maar er was ook een patroon dat insiders al jaren zagen. Achter elke ovatie, achter elke succesvolle comeback, achter elk televisieoptreden schuilde een vrouw die zichzelf steeds weker moest heruitvinden, soms uit noodzak, soms uit overlevingsdrang. Willeke droeg haar successen met trots, maar haar pijn droeg ze in stilte, terwijl van haar gezondheid, die uiteindelijk leidde tot het drama dat Nederland nu nog bezig houdt, begon subtiel, een vergetaktig moment hier, een gemiste afspraak daar, een vreemde verwarring tijdens een interview, of een blik die even te lang bleef hangen alsof ze zich iets probeerde te herinneren dat ergens in de verte verdween. Aanvankelijk wordt dit afgedaan als vermoeidheid, stress, misschien zelfs liefde. Maar achter de schermen zagen vrienden en familie hoe haar innerlijke wereld langzaam begon te verschuiven, alsof de fundamenten van haar persoonlijkheid wegzakten in drijfzand. Mensen dicht bij Willeke vertelden later dat ze soms midden in een gesprek stopte en zei: "Het is net alsof mijn gedachten achter een gordijn zitten." Het leek een metafoor, een dichterlijke manier van spreken zoals ze die wel wakker had, maar helaas bleek het een letterlijke beschrijving van wat er in haar hoofd gebeurde. Volgens bekenden begon ze steeds wakker dezelfde verhalen te herhalen. In het begin charmant, bijna nostalgisch, maar na verloop van tijd werd het verontrustend. Er waren avonden waarop ze haar eigen teksten niet meer vlekkeloos kon zingen. Momenten waarop ze vergat hoe een interview zou beginnen. Gelegenheden waarbij ze backstage niet wist welke show ze moest betreden. De buitenwereld wist niets. Willeke had altijd geloofd dat een artiest het publiek nooit moet belasten met zorgen, twitchvol of kwetsbaarheid. Ze had geleerd dat je glimlacht, altijd, ongeacht wat er achter die glimlach schuilgaat. En dus zwieg ze. Maar stilte is zelden een bescherming. Het is eerder een langzaam groeiende muur die mensen van elkaar verwijdert. Zelfs haar eigen familie merkte dat ze soms afstandelijk werd, alsof ze aanwezig was in lichaam maar niet volledig in geest. De rol van haar zoon werd in deze periode van cruciaal belang. Hij was misschien wel de enige die echt zag wat er gebeurde. De kleine signalen, de wankele momenten, de vergetaktigheden die een menig buitenstaander niet opviel. Hij kende ze, herkende ze en voelde ze als barstjes in een fundament waarvan hij dacht dat het onverwoestbaar was. Voor hem was het alsof hij zich moeder langzaam kwijtraakte, niet aan de tijd, maar aan iets veel diepers en genadelozers. Toch zat hij gevangen in een dilemma dat veel kinderen van beruimde ouders kennen. Hoe bescherm je een man die een nationaal symbool is, zonder haar waardigheid aan te tasten? Hij probeerde discreet hulp te zoeken, contact te houden, haar structuur te geven, haar gerust te stellen wanneer ze nerveus wordt zonder te weten waarom. Maar Willeke, altijd trots, altijd zelfstandig, begreep niet altijd waarom hij zich zorgen maakte. Soms zei ze: "Maak je geen zorgen, jongen, ik ben gewoon een beetje moe." Maar die vermoeidheid werd een constante metgezel, en uiteindelijk ook een sliepende vijand. Een carrièrevolume licht, maar privévolume schaduw. Het tragische is dat de meeste mensen tot het allerlaatste moment geloofden dat Willeke achter de schermen net zo stralend was als op het podium. Haar shows waren immers warm, energiek, nostalgisch en schitterend opgevoerd. Maar zoals zoveel artiesten kende Willeke de harde realiteit van een loopbaan die jarenlang onder enorme druk stond. Zij had liefdesgekken die hellend waren, maar ook relaties die haar gebroken achterlieten. Zij had applausgekken dat haar optilde, maar ook kritiek die haar diep raakte. En achter dit alles speelde een diep geworteld gevoel van eenzaamheid, dat ze zelden toonde maar dat later, in de laatste jaren van haar leven, steeds duidelijker aanwezig werd. Het is ironisch dat mensen die het meest geliefd zigen, de sterren die miljoenen reken, soms in hun persoonlijke leven de minste veiligheid ervaren. Willeke was zo iemand, een vrouw met een groot hart, maar ook met een hart dat steeds weker pigeon deed, en waar steeds minder mensen echt toegang toe hadden. Het jaar waarin alles kantelde, was het jaar waarin haar omgeving merkte dat haar persoonlijkheid veranderde. Ze werd stiller, onzekerder, soms emotioneel zonder duidelijke reden. Ze kon tijdens een gesprek ineens vragen waar iemand woonde,
terwijl ze dat al tientallen jaren wist. Ze stelde vragen die al beantwoord waren. Ze kon verdwalen in theories waarin ze honderden keren optrad. Sommigen vermoeiden een vorm van cognitieve achteruitgang, anderen dachten aan depressie, en weer anderen dachten simpelweg dat de druk van haar roem in de jarenlange overbelasting eindelijk hun tol begonnen te eisen. Maar niemand wist hoe ernstig het werkelijk was. Niemand behalve haar zoon. De confrontatie met de waarheid. Volgens hem begon het allemaal veel eerder dan het publiek ooit vermoeide. Hij heeft later toegegeven dat hij jarenlang vocht tegen een gevoel van machteloosheid. Hij zag de verwarring in haar ogen, de angsten die ze verstopte, de strijd die ze voerde tegen iets dat ze zelf niet eens kon benoemen. Er waren momenten waarop hij haar handen vasthield en zachtjes zei, ik ben er, je hoeft dit niet alleen te dragen. Maar Willeke, altijd sterk, altijd trots, glimlachte alleen maar en zei dat het wel goed zou komen, alsof ze probeerde zichzelf te overtuigen. Maar het kwam niet goed. Het wordt erger. En toen, op een dag die hij later in tranen beschreef, besefte hij dat zijn moeder niet langer de vrouw was die ooit het hele land in verwarring had gebracht. Ze werd iemand die hij moest beschermen, begeleiden, geruststellen, bijna zoals hij dat ooit met hem had gedaan toen hij een kind was. Wanneer een beroemdheid aftekelt, is dat altijd een dubbele tragedie. Een voor de familie, die werkelijk lijdt, en een voor het publiek, dat weigert de realiteit te accepteren. Want die kunnen horen niet te verdwijnen. Ze horen niet te breken. Ze horen niet te sterven zoals gewone mensen. Maar Willeke Alberti was, achter al haar glans, ook gewoon een mens. En dat maakte haar einde des te pijnlijker. Wat er uiteindelijk gebeurde, het moment waarop haar zoon bevestigde wat het land vriesde, was niet slechts het einde van een leven, maar het einde van een tijdperk. Nederland verloor niet alleen een artiest, maar ook een stem van geborgenheid, een herinnering aan een woediger tijden, een stukje nationale ziel. Het nieuws kwam niet via een persbericht. Het kwam niet via een managementbureau, een arts of een officiële verklaring. Het kwam uit de mond van haar zoon, een man die jarenlang had gezwegen, jarenlang had geprobeerd zijn moeder te beschermen tegen de onvermijdelijke storm. Toen hij uiteindelijk sprak, biefde zijn stem niet van onzekerheid, maar van een pijn die al te lang onderdrukt was. En de woorden die hij uitsprak, fragiel, moeizaam, maar eerlijk, sloegen in al zijn boom in Nederland. Het tragische nieuws is waar, mijn moeder was al langer ziek dan iemand dacht, met die en is in veel stilte over het land. Niet de stilte van ongeloof, maar de stilte van verdriet, het soort stilte dat ontstaat wanneer mensen zich realiseren dat een hoofdstuk in hun collectief geheugen definitief is afgesloten. Want Willeke Alberti was meer dan een artiest. Ze was een herinnering, een gevoel, een stem die hele generaties had begeleid in hun mooiste en moeilijkste momenten. Jarenlang had haar zoon geprobeerd de wereld buiten te houden. Hij wist dat wanneer je een artiest als Willeke Alberti bent, de buitenwereld altijd meekijkt. Elk klein signaal, elk gerucht, elk schaduwmoment wordt opgepikt, vergroot en wit zich in context gerukt. Daarom koos hij voor stilte, voor bescherming, voor afscherming. Maar stilte kan een mens kapot maken. Hij zag zijn moeder langzaam verdwijnen achter een sluier van verwarring, angst en fragiliteit. Hij zag hoe ze soms niet meer wist waar ze was, wie ze moest bellen, wat ze moest zeggen. Hij zag hoe haar helderheid, ooit zo levendig en sprankelend, veranderde in momenten van paniek en desoriëntatie. Er was een dag die hij later omschreef als het moment waarop mijn hart brak, waarop Willeke hem vroeg, ben je mijn zoon? Je stem klinkt zo vertrouwd, maar ik weet niet meer waarom. Die zin, die ene wanhopige vraag, brak alles open. Het was de dag waarop hij wist dat zwijgen geen bescherming meer was, maar een vorm van verwaarlozing. Hij moest spreken, niet voor de media, niet voor de fans, maar voor de waarheid en voor zijn moeder, die gevangen zat in een realiteit die niemand kende. De verborgen strijd, wat er echt gebeurde achter gesloten deuren. Volgens zijn getuigenissen was het proces van achteruitgang veel sluipender, veel tragischer dan het publiek ooit had zien aankomen. Willeke was een vrouw die haar hele leven lang had gevochten voor haar plek in de wereld, voor haar muziek, voor haar familie. Maar in de laatste jaren begon ze een strijd te voeren die niemand kon winnen. Ze vergat afspraken, ze vergat teksten, ze vergat namen, en uiteindelijk vergat ze stukken van zichzelf. Haar zoon vertelde dat ze dagen had waarop ze hem meerdere keren opbelde, telkens met dezelfde vraag, wanneer kom je langs? Maar hij was al langs geweest. Soms vroeg ze hem waarom iedereen altijd zo verdrietig keek wanneer ze binnenkwam. Ze begreep niet dat hun verdriet voortkwam uit hun machteloze liefde, uit het besef dat ze haar langzaam kwijtraakten zonder dat er een weg terug was. Er waren avonden waarop ze begon te huilen zonder reden. Niet omdat ze pijn had, maar omdat ze voelde dat er iets mis was en ze niet wist wat. Ze zei vaak, ik voel alsof er iets uit mijn handen glipt, maar ik weet niet wat het is.
Het was haar eigen verleden dat uit haar handen glipte. Voor haar zoon was het in onmogelijke positie. Enerzijds was hij haar kind, iemand die haar wilde beschermen, troosten en begeleiden. Anderzijds was hij de zoon van een beroemdheid, een nationaalschat, en daarmee drager van een onuitgesproken verantwoordelijkheid tegenover een heel volk. Hij moest kiezen tussen privépigeon en publieke waarheid. Een keuze die geen enkel mens ooit zou moeten maken. Hij hield haar zich zo lang mogelijk geheim. Maar toen de symptomen te ernstig werden, toen de verwarring de pigeonlijk werd om te negeren, stortte hij langzaam in onder het gewicht van een realiteit die niemand met hem deelde. Hij beschreef later dat hij soms thuis kwam na een bezoek aan zijn moeder en minutenlang in de auto bleef zitten, ontdaan trillend, niet in staat om uit te stappen. Hij zei, hoe wertel je in land dat hun niet meer zichzelf is? Hoe wertel je in volk dat liefde heeft gekregen, troost heeft gewonnen en herinneringen heeft gebouwd rond de stem van je moeder, dat diezelfde moeder haar eigen herinneringen verliest. Het dieptepunt, toen Willeke haar eigen liederen niet meer herkende, volgens bronnen die dicht bij de familie stonden, kwam het emotionele dieptepunt op een avond waarop Willeke haar zoon vroeg. Wat betekent dat leid? Telkens weer? Ik hoor het zo vaak, maar ik weet niet waarom het belangrijk zou zijn. Het was haar eigen leid. Een klassieker. Een van de nummers die haar onsterfelijk had gemaakt. Toen begreep haar zoon dat Willeke zichzelf langzaam aan het verlezen was. Niet aan de wereld, niet aan de tijd, maar aan een ziekte die haar herinneringen, haar identiteit en haar kracht wegvrat. Hij wist dat het niet langer eerlijk was om te zwijgen. Niet voor de familie, niet voor de fans en al helemaal niet voor Willeke zelf. Op een ochtend, na weken van twijfel, brak hij besefte dat als er geen openheid kwam, het verhaal van Willeke verkeerd zou worden begrepen, of nog erger, misbruikt door roddelmedia. Hij wilde dat er respect kwam, dat er ruimte kwam voor echt afscheid, dat mensen de waarheid hoorden van iemand die van haar hield, niet van een anonieme bron. Hij besloot naar buiten te treden. Het interview waarin hij het nieuws bevestigde was niet groots, niet commercieel, niet sensationeel. Het was intiem eerlijk, bijna pigeonlijk menselijk. Hij zei, ik had nooit gedacht dat ik dit zou moeten vertellen. Maar mijn moeder verdient dat de waarheid met liefde wordt uitgesproken, niet met sensatie. Die zin ging viraal. Niet omdat het schokkend was, maar omdat het wilde alsof een heel land zich voor het eerst realiseerde hoe kwetsbaar een icoon kan zijn. Zelfs een icoon dat een leven lang mensen had ontroerd met haar warmte. De reactie van Nederland. Ongeloof, verdriet en dankbaarheid. Het Nederlandse publiek reageerde in golven. De eerste golf was ongeloof. Hoe kon iemand die zo levendig leek, zo plotseling instorten? De tweede golf was verdriet. Niet alleen om Willeke, maar ook om haar zoon, die duidelijk jarenlang alleen had gestreden. En de derde golf was dankbaarheid. Want dankzij hem konden mensen eindelijk begrijpen wat er werkelijk speelde. Zijn woorden gaven het publiek de kans om afscheid te nemen, om met respect en liefde terug te kijken naar alles wat Willeke had gegeven. Fans stuurden duizenden berichten, foto's, video's, oude concertkaarten. Mensen die haar nooit persoonlijk hadden ontmoet, schreven berichten alsof ze een familielid verloren hadden. Ziekenhuizen, verzorgingshuizen en bejaardentenhuizen speelden haar liedjes in de gemeenschappelijke ruimtes. Als eerbetoon, als herinnering, als troost. Hoewel Nederland ruwde, was er een persoon die het verlies al jaren wilde. Haar zoon. Hij had zijn moeder langzaam zien verdwijnen, beetje, woord voor woord, herinnering voor herinnering, en toen zij uiteindelijk haar strijd verloor hij niet alleen een moeder, maar ook een deel van zichzelf. Hij zei later, ik ben blij dat het land haar eert, maar ze was voor mij niet alleen Willeke Alberti, ze was gewoon mama. En in die zin leidt de essentie van dit hoofdstuk, en misschien wel van het hele verhaal. Toen het nieuws officieel naar buiten kwam, wilde het alsof Nederland voor een moment zijn adem inhield. Het land dat Willeke Alberti had zien opgroeien, schitteren, liefhebben en lichten, moest nu accepteren dat haar levensverhaal zijn laatste bladzijde had bereikt. Maar de waarheid achter haar overlichten, hoe onverwacht, hoe pigeonlijk en hoe stil het eigenlijk gebeurde, was nog veel schrijnender dan de publieke berichtgeving ooit liet zien. En we eindigen met de vraag, wat blijft er werkelijk over van een icoon wanneer de wereld zwijgt? Volgens bronnen dicht bij de familie was er in haar laatste weken iets veranderd in Willeke's gedrag. Waar ze eerder verward of onrustig leek, kwam er op een bepaald moment een vorm van kalmte over haar heen, alsof ze onbewust aan wilde dat haar strijden in de liep. Ze begon minder te praten, minder te vragen, minder te twijfelen. Soms zat ze stil voor zich uit te kijken, haar handen gevouwen in haar schoot, alsof ze naar iets keek dat anderen niet konden zien. Haar zoon vertelde later dat er een dag was waarop hij haar vroeg of ze wist wie hij was. In plaats van paniek of verwarring keek ze hem met een zachte glimlach aan en legde haar hand op de zijne. Ze zei, ik weet niet precies wie je bent, maar ik weet dat ik je lief heb.
Voor hem was dat moment zowel pigeonlijk als troostend. Een laatste echo van de moeder die hij altijd had gekend. Gevangen in een lichaam en geest die haar langzaam verlieten. Haar overlijden kwam niet in een groot ziekenhuis, niet omringd door cameras, niet in decisionwerpers van de media. Het gebeurde thuis in een kleine, rustige kamer, gevuld met foto's van vroeger en zachte muziek die zij ooit zelf had gezongen. Op de nacht van haar dood was haar zoon bij haar. Hij bleef naast haar zitten, haar hand vasthoudend, zelfs toen ze al niet meer reageerde. Hij zei later dat haar ademhaling steeds zachter werd, steeds korter, alsof ze langzaam probeerde weg te glijden zonder iemand tot last te zien. Het was typisch Willeke. Zelfs in haar laatste momenten wilde ze niemand belasten. Rond het ochtendgloren gebeurde het. Haar borst ging langzaam omhoog, zakte weer en kwam niet meer omhoog. Er was geen strijd, geen pigeon, geen abrupt einde. Het was een stille overgang, bijna alsof ze in slaap viel. Haar zoon huilde niet meteen. Hij zei dat het wilde alsof zijn lichaam bevroor, alsof hij getwijfeld was van een moment dat te groot was om meteen te begrijpen. Hij bleef minutenlang stil naast haar zitten, haar hand nog steeds vasthoudend, niet bereid te accepteren dat het afscheid nu definitief was. Wanneer een geliefde sterft, is er vaak een stilte die het huis vult. Niet de stilte van rust, maar de stilte van afwezigheid. Haar zoon vertelde dat hij door het huis liep en voor het eerst besefte hoe leeg alles aan wilde zonder haar aanwezigheid. Het fotoliestje op de kast. Het boek dat ze nooit zou uitlezen. De trui die nog op de stoel lag. De theekop op de tafel half vol. Het waren kleine, alledaagse dingen die hem het hardst raakten, want het zien niet de grote momenten die je missen doen willen. Het zien de kleine sporen van iemands bestaan, de stille tekeningen van een leven dat tot voor kort nog zichtbaar was. Hij belde de familie, hij belde de arts, hij belde wetende leak ook de media, maar hij zei dat elk telefoontje wilde alsof hij haar dood opnieuw moest bevestigen, en telkens als hij de woorden uitsprak. Mijn moeder is overleden, voelde het alsof hij een deel van zichzelf voorgoed verloor. Toen het nieuws bekend werd, reageerde Nederland binnen enkele minuten. Social media stroomden volume met berichten van verdriet en dankbaarheid. Nieuwszenders onderbreken hun programmering. Radiozenders speelden haar bekendste liedjes. Mensen schreven dat het voelde alsof ze een familielid kwijt waren. Want Willeke Alberti was geen celebrity, zoals ze tegenwoordig bestaan. Ze was een cultureel symbool, een tijdloze stem die generaties had verbonden. In woonkamers, cafés, verzorgingstehuizen en ziekenhuisgangen klonk die dag, telkens weer, de glimlach van een kind. Samen zien, veel fans hulden, veel ouderen zongen zachtjes mee. En sommigen vertelden dat haar muziek hen door hun zwaarste momenten heen had geholpen. De media spreken van het einde van een tijdperk. Maar voor haar zoon was het simpelweg het einde van zijn moeder. De witwaard, klein, intiem, maar groot in emotie. Op versweg van de familie werd de witwaard klein gehouden, verweg van cameras. Slechtsfamilie, enkele intieme vrienden en mensen die Willeke door en door hadden gekend, mochten aanwezig zijn. De kist was eenvoudig, bedekt met witte rozen, haar favoriete bloem. Op de achtergrond klonk een zachte opname van haar stem, een lieve versie van telkens weer. Het was haar zoon die opname had geselecteerd, omdat het een moment was waarop ze straalde, las je naar het publiek, volume 11 en kracht. Er waren toespreken. Er waren tranen. Maar het meest indrukwekkende moment was toen haar zoon opstonden, met trillende stem, zei, Gij gaf Nederland warmte, maar gij gaf mij geen thuis. Veel aanwezigen huilden. Want in één zin had hij niet alleen zijn moeder beschreven, maar ook de essentie van haar bestaan. Wanneer een artiest overlijdt, vraagt men zich vaak af, wat blijft er over? Bij Willeke is het antwoord eenvoudig en eindeloos. Haar muziek, haar liederen worden nog generaties lang gespeeld worden. Ze zijn opgenomen in de Nederlandse collectief ziel. Haar warmte. Mensen herinneren zich niet alleen haar stem, maar haar persoonlijkheid, zacht, liefdevol, oprecht. Haar voorbeeld. Ze bewees dat een artiest groots kan zien zonder haar te zien. Dat beroemdheid niet betekent dat je menselijkheid hoeft te verliezen. Haar familie. Voor haar zoon bleef ZJ een bron van kracht. Hij zei later, ZJ is niet weg. ZJ is in alles wat ik doe. Haar rol in de Nederlandse culture. Zij is een van de weinige artiesten waarvan men zegt, als je Willeke hoorde, voelde je thuis. Een tragisch einde, maar geen vergeten leven. Haar dood was tragisch, stil en veel te zwaar voor de mensen die haar lief hadden. Maar haar leven, gevuld met muziek, warmte en menselijkheid, bleef bestaan. Niet alleen in archieven en opnames, maar in de harten van miljoenen. Een fan schreef, Willeke ging weg zoals ze liefde, zacht. Maar ze bleef zoals ze altijd is geweest, onvergetelijk. En misschien is dat de mooiste manier om dit hoofdstuk, en haar levensverhaal, af te sluiten. Het tragische en droevige einde van Willeke Alberti heeft een diepe stilte achtergelaten in de Nederlandse muziekwereld. Maar in die stilte klinkt nog altijd haar stem,
haar warmte en haar bijzondere vermogen om mensen te raken, hoewel haar laatste dagen kwetsbaar en pigeonlijk waren, blijft haar licht voortbestaan in de harten van miljoenen, want echte iconen verdwijnen nooit volledig, ze leven voort in herinneringen, in liederen die we blijven zingen en in de momenten die ze voor altijd hebben gemarkeerd. Willeke Alberti was meer dan één artiest. Ze was een stukje van onze nationale ziel. En terwijl we afscheid nemen, beseffen we dat haar nalatenschap niet eindigt met haar laatste ademhaling. Maar doorgaat in elke traan. Elke glimlach en elke melodie die we met haar associëren. Heeft dit verhaal je geraakt? Wil je meer diepgaande reportages, emotionele levensverhalen en exclusieve analyses over bekende Nederlanders en iconen uit de cultuurwereld? Abonneer je dan nu op ons kanaal. Zo blijf je altijd op de hoogte van nieuwe afleveringen. Bijzondere verhalen en warme herinneringen zoals deze. Vergeet niet om een like achter te laten, zo reacteer te plaatsen. En op het belletje te klikken zodat je geen enkele video mist. Dank je wel voor het lezen en graag tot de volgende aflevering.